Goedemiddag en van harte welkom bij weer een nieuwe wedstrijd om het SKS-kampioenschap. De viertjes koetsjes gaan reisdag gaan en ben helemaal klaar van de IJsselmar. Grutwetter, boetenwetter en joet gaat het erom. De fjouwer heesten in het klassement haar alle fjouwer al een duilwinning pakt. De nummer 5, het Jereveen, de kampioen van vorig jaar, had dat nog net. En ik schat zo in dat dit wel eens een kaai-wedstrijd wezen kan. Waar er joet goed bij zit, docht nog mooi. En zo net, dan wordt het wel heel dreig om nog bij de voorsten te eindigen. Azen om 12 uur klinkt het 10 minuten schot en dan gaan we om 10 uur 12 echt los. En het verslag bij de beelden komt joet weer van Ilke Dijkstra en mijn naam is Geertje de Vries. Ilke vrienden hier komt je net trok in het waaide te hut. Dit hier binnen de omstandigheden, nou ja, ik maai haar zo steeds perfect. Nou, ik zou zeggen nog meer dan perfect kan het nog wel worden. Want in die perfect, want er staat een mooi koeltje treien. Fjouwer. Juster wie het net al te hudde wien, dus er steen wel wat weertjes, maar het ben net hele hege. En hij vanmiddag kan hij nog een beetje krimpen. De wien, een beetje romje, een beetje nog meer naar het noordwesten daar draaien. Dat is mooi de klok mooi draaien van mensen die het onthouden willen of krimpende winden en romjende winden. En dan komt er nog een krachtje wien kan erbij komen. Dus we sjuggen ondertussen dat er al voorbereiden binnen voor het 10 minuten schot. Ja, we zijn haast onder het 10 minuten schot daar. Hier zien we dat. We tellen mooi. Dat is het 10 minuten schot. Daar kan nog een schotje achterom. Daar gaan die twee gele ballen het wand in. En dan is nou de startprocedure echt uiteenzet. De scootjes die varen daar alle jaar voor die het straal verstaren en de dik verstaren. Ja, het is hier altijd fantastisch te zien. Helemaal als de vierde kieker mooi neemt, want het is natuurlijk wel. Ze gaan wel een eind die IJsselmar op, dus het is wel wat 4 voet. Maar als ze dan straks bij de onderste ton binnen, dan zit ze weer heel dicht op het strand en op die dik van de wal. Maar ze verdwijnen nooit om het hoekje. De kersen wel hoe 4 voet, de kersen altijd volgen. Kersen toch altijd zien en helemaal als er een vierde kieker mooi heeft, dan kerst het heel mooi volgen. Ik zie wel eens Starem het de mooiste natuurlijke tribune van Friesland zo ongeveer. Het is gewoon fantastisch te zien. Maar dit waar is het natuurlijk smoor en smoor druk hier in Starem. En dat waar David Jan Jonkman volle meer over te vertellen. We hebben hier een mooie fjouwer en er zitten uitzitters richting de Veerwien. Nou, dat is prachtig waar om te zeilen. Vanmiddag kunnen we nog wel eens even wat onhelden. Maar dat kunnen de skippers wel om. Nou ja, sageervetsend. Maar deze temperaturen kunnen we het wel buiten de boot vallen. Want het zeewetter is altijd naar 20 graden. Nou, vermeed je maar even zwemmen dan, Ilke. Ja, nee, ik blijf altijd droog. Ik zeg ze altijd, zien de meesten een goede skipper kan het zwemmen. Ik zeg, nou, hoe kan het nou? Ik zeg, nou, een piloot kan ik net vlingen. Nee. Dus, even hoe de wedstrijd en de baan. Ja, we moeten het zeker over de wedstrijd en de baan hebben. Want we hier van de morgen natuurlijk, dat hebben we elke morgen om 11 uur. Iedere routebespreking, dan wordt er bepraat met de wedstrijdleiding wat voor baan als er inkomt. En als er oren meedelingen binnen, dan worden die ik even die. Nou, die routebespreking van de morgen in de KP Starem, die weer wat oors als oren hier. Want 25 jaar lang hier Piet Blauw de leiding hier, maar die had vorig jaar afgenomen. En nu is zijn zoon Romke voorzitter van de commissie. En de wedstrijd wordt leiden door het team van de Zielvereniging Warkum met Reinier Personaire als wedstrijdleider. En wij vragen hem na de routebespreking hoe het zijn gevoel over de dag van Joert is. Ontzettend blij. De omstandigheden zijn echt perfect om een mooie wedstrijd te kunnen maken. Dus het is aan de deelnemers straks. Wat kun je zeggen over de baan die je hem erin laten zullen? Nog helemaal niks. Oh. Nee, ik sta hier al vanaf 9 uur hier in de Kaap. En we staan dan nu toevallig net eventjes buiten. En wat ik zie lijkt goed voor een baan die ik in mijn hoofd heb. Maar op het moment dat ik daar nu uitspraken over doe, dan zaai ik daarmee ook verwachting. En dat wil ik niet.
Ik had het idee dat de skippers daar wel wat van baalden. Dat ze nog net wisten waar het zo'n tawien. Nee, dat klopt. Maar we hebben vlaggen. En als wij nu al aangegeven welke baan wij erin gaan gooien, dan hebben die vlaggen geen zin. En op het moment dat wij wel een wijziging op het water door gaan voeren, wordt het verwarrend. Dus ik doe daar liever nu geen uitspraak over. Nee, hij vertelde van de morgen net wat hij denkt dat de baan wordt. Nou, intussen is dat wel duidelijk. We zeggen nou de vlaggen. Ik hing in de vlaggen dat hij doet hier. En dan zeggen we een reed gele vlaggen. Dat is de Staremse vlaggen. Maar daaronder een rode vlaggen. En als we dan de kaart erbij krijgen bij Helly, die skippers van de morgen al gekregen hebben, dan zeggen we dat het baan. Nou ja, dus die is een letter bij. Maar baan, Stavense vlaggen, rode vlaggen. En dan is dat een op- en delbaan. We hebben hem hier in beeld. Mooi. Dus de start. En dan gaan we om tonnen nummer 1 heen. Dat is de heetste tonnen. De nummer 2 is de spreader. De tonnen om het spul een beetje uit elkaar te helling. En dan moeten we kiezen we voor bakboord of voor stuurboord. Dat zijn die 2 tonsjes met nummer 3 erop. En dan voor de pier dus van Starem, daar pakken ze de onderste tonnen. En dit is dus de route die te zield wordt. En dat hier van de morgen nog net vertel ik in Ilke. Nee, ik ben het er helemaal mee eens. Want waarom had je een banenkaart? Waarom maak je dan nog een variatie? Dus ja, dat kerst Jen en dan kerst Onjan op Pieter Meter, wie er zelfs mooi een grijns om zijn gezicht zei, dan kom ik hier net weer. Nee. Maar ja. Het jet ik routebespreking. Ja, Dan maar, bepraat je de route. nee, dan bepraat je de bijzaken. Ik bedoel dat er echt wijzigingen binnen die af van het reglement alweer wieken. Ja. Even het 4 minuten schot. Dat is het 4 minuten schot. En dan wordt het dus nou nog 4 minuten voordat we echt losgaan. Ja, nog even over die routebespreking. Pieter Meter, wie inderdaad zei van, ja hallo, wij jaren normaal wij altijd wat we rekken me horen matten, maar welke route? En daar zei het helemaal niks. Ik net van, ik verwacht ze dit of dat. Nou, ik vind dat de wedstrijdleider het heel duidelijk aanhoudt. De dorst alleen maar verwachtingen wil ze toch wel helemaal oors kennen. Dus waarom is dan iets Oorjan wat nog 100%, wat nog helemaal wijzig kent. Dus ja, je kent het beter net wel, want dan ga je direct blanco in. En als je even duidelijker achter op het skip van wat wordt de baan. En daar zit ik in voorbereiding hoe erin. Het is, nee, het is totaal onnodig om het dat al te jan van, nou dit geven we misschien, want ja, misschien ik wel net. Nou, wat hij er aan? De Zuidwesthoekers weer op eigen wetter natuurlijk. De Iselmar, Starem. Ja, de Zuidwesthoeken kent dit wetter goed. Weet ik wat er oors is als die binnenwetters, die binnenmarren wet we oors op zielen. En ja, de omstandigheden, het is echt oors hè, om op de Iselmar te zielen. In steeds van op, nou pak een beetje de Hegememar of de Vleuzen. Het is natuurlijk Jip. Dus de kersten zwudden er vol verder onder stekken. Dat betekent ik dat hij als hem zwitter verder onder heeft, dan is die een laterale punt als het nemen. Het punt, de wipwap van het schip, zeg maar, hoe die in balans loopt, wordt ik oors. Want die komt meer in vorm daar. Dus daarmee wordt het wat meer niet achter de schoot. Bij sommigen wat meer niet voor, maar in de regel wat meer niet achter. En dus dan moest hij een hele trim daarop aanpassen. Moest die tuur misschien, als het nou net al te hut wordt, ietsje meer bolling Jan, om een beetje de pk's in het zeil te houden, om terug die golven heen te komen. Wat ik over de banen wel heel nieuwsgierig vind, vooral dat onder bij de platte de trogjes, die waar ze beide een kant op kiezen kennen. Als de just er nou links in beeld op het straan, zeg maar, op Starem, dat is een slagje, dan helste bopperste tonnen nog net in één keer. Dus die skippen die matten 2 keer, of in een 4 keer door de wien. Dus, maar de windrichting en de kracht, die verhoren tussen de temperatuur van het land en van het zeewater daar wel wat meer. Die geeft wat meer heeks op de dikstingen. Dus de kerst er wat heger bij komen. En dan is het maar correct van, nou, kerst dat compenseren. Die 2 keer extra door de wind, maar de hichte en de snelheid die is verhelligd. Dus daar maar we even goed op letten. Even goed opletten. Bij het inzielen liep het erop dat de meeste scootjes kiezen voor de stuurboord tonnen.
daar onderin. Maar dat kan nou natuurlijk weer oorswezen. En Jan Jonkman had ik gezien dat de wien nog een beetje rommelt. Hè. Die gaat nog weer een beetje meer naar het noordwesten. Wordt iedereen van de middag ik nog weer wat meer als wat het weer. En ja, dan moet ze haar nou echt wel kleermaatje voor die start. Want het is nog oorlog een minuut. En dan gaan we los. En de worst, Geertje, ik nou even inbreken, maar de worst nou ik wat meer. Ze matten wat jetten door de wien, maar dat er wat minder druk is. Als je de wien hast, dan kun je op het lijst nog indraaien en kun je gang zetten. Maar de mast nou, toch, nou, het is wel iets lichter nou. We zullen het skip mast al wat jetter gliedje. En we zullen ze nou eigenlijk al hier al op bakbord lezen. Dat is nog binnen de minuut. Ja, we hebben nog 1 minuut en 10 seconden. Dus het wordt het nog wel even. Hier. En dan binnen een heel soort, die komen daar aanstaan helemaal onder bij de pin uit. Dat zullen we Akrum zullen we daarvoor kiezen. Wils Jervin, dat zeggen we niet correct, helemaal boppen instarten wil. Of tenminste, daar zitten ze het nou dan nog. Daar zit Lemmerik, volgens mij. Dus is een heel verschil als al. Ja, mooie brede startlijnen. En de scootjes ik helemaal verspraat over die lijnen. Ja. Het is net een clubje bij elkaar. En nou, Grauw weer wat meer uit de midden waai. De hele mannen daar weer kreeg boppen. En nu nog een hele minuut. Er is nog 1 scootje dat moet er nog bij komen. Dat is de Lemmer, liep het wel. Jervin loopt al heger. Jervin lijkt. Heel naar de boppen, Ja. links in beeld. Boppien en Die maakt daar nou zit de even delen, ja. Lemmerik. Die zit er nog onder, denk ik. En daar zit de Lemmerik bij, daarachter. Dat is de achterste. Hier Jervin. Even jaren. Onderin lezen ze al vrij heeg. Ja. Ja, nou al schone lijn. Geerma zat Jens Ja. Jongsma voorop bij het Jervin. Hier scoot, ja, het beeld is correct voort, maar scoot de Lemmer in beeld. En boppen in is Akren. Hier is Akren. Nou is het nieuwsgierig om te zien waar hier. Jouwer had net zo mooi staat. Die loopt al onder wat skippen. Snits achter Akren on. Grauw in de midden. Ken daar al volle heger. Of gaat die al. Die kent vol heger dan die skippen daar onderin. Waar zit de start? Grauw zal ik een beetje kniepen willen om die scootjes achter hem te houden. Maar die niet een keer goed staat. En Lemmer kiest er gelijk voor om stuurboord voor te gaan. Die is ik starten bij de startkotter. Shirt dat de wind, denk ik toch net de ideale positie wie je bij het startschip. Maar ja, dat weten we pas als we bij de poppentonnen binnen. En hier zitten toch wel een aantal scootjes bij elkaar. Hè? Waar Grauw nog wel de hele tijd vrije wien had. Grauw is uit de midden waar je starten. Ik ken natuurlijk scherp en heeg. En dat ga je nou even neder. Er zit de Zuidwesthoeken vlak boven Grauw. Ja, Lemmer is duidelijk te zien. Die gaat van stuurboord. En we gaan natuurlijk, Joert, een hele lange... het is een lang eind naar de bovenste tonnen. En dan lijkt het de wien nou toch een beetje minder te wezen dan die krijgt. Lijkt het er wat uit te gaan. Nee, het is Roelof Bouwmeester die nou voorop zit. Hier bij... Ja. Die shirt het vanaf de punt en Jens Jongsma zit achterop. Dan Ze hebben gaan ze even wisselen. van positie. Want ik denk echt dat Roelof nou het wetter wil. En ze komen er wel mooi bij hier. Maar ja, die oren lezen toch wel een 4 ervoor. Maar ze hebben vrije wien. En nou is het gewoon, ik voor de skipper nog net bezig was een mooie concurrentie. Maar gewoon dat skip op gang houden. Want ieder stuurfoutje nou, dan luistert maar die wat kwatter weer en luistert het hele skip stil. Nog een Trodewien. Ja, in de midden ging de eerste Trodewien. En ging die dan ik voor het Veenendel. Ja, dat vind mag ik zeggen. Dit is trouwens Waldsijn. We hebben hier de camera aan boord van het scootje van Waldsijn. Waldsijn hier net zo'n geweldig goede start. Daar in de midden zullen we nou Jervin gaat wel voor die Skippendel. Die moet afvallen. En dat is denk ik de Zuidwesthoeken die daar... ja, dat is Ja, de Zuidwesthoeken die nou... En dat is weer in het voordeel van Grauw. Want die... En Ljouw het luidt ernaast de Zuidwesthoeken. Die dus ik achter het Jervin. En nou is het vooral heel nieuwsgierig. Nou mooi in beeld. Het is hier Akrum helemaal rechts. En daar links zeggen we Lemmer.
En nou, die zie je de extremen op. En dat is gewoon straks Jen om van, nou, Ja, de Zuidwesthoeken. je Wat? laat het zijn. En Wat de zijn, Zuidwesthoek, je tot Zuidwesthoeken. de midden. Dus nou, tussen die treien kunnen we straks even zien de Zuidwesthoeken. En die tot de middenpositie. Lemmer helemaal daar naar de slag naar Staremta. En Akrum helemaal naar Enkhuizenta. En dan is het gewoon Sjen. Wat is het waar? Wat doet de Wien? En wat doet je skip? Akrum hebben we rint goed. Zit mooi bij in het klassement. Want door zeiden dat je het al, het wordt een kraai moment. Nou, voor de meesten die dan wat minder goed Fries, een sleutelmoment. Een sleutel. Maar het kraai moment is volle maaier. Maar het wordt dus een wedstrijd erop of eronder voor het klassement, Joert. Ja, en ik denk dat dan vooral geldt voor een scootje als het Jereveen. Ja. De kampioen van vorig jaar, die het ontnota nog net een eerste plakje bezield heeft. Wol 2 keer tweede, maar ik wat mindere resultaten. Dus En gelijk als mooi snits, maar een heel soort punten nu die eerste drie wedstrijden kwam. ja. Snits het dan wel een die-overwinning hellen. Maar het ik weer eerste 3 wedstrijden win gewoon net goed. Een soort punten daar pakt. Maar als ze nou Joet Werze bij die eerste zetten, ja, dan scoren die echt wel op in het klassement. En dat geldt dus ik voor het Jereveen. En voor de bovenste fjouwer geldt dat ze de Joet ik weer bij zitten moeten. Want door zo'n zakje zij dus een heel lang. En dan sjuk ik even weer waarom op het scherm. En dat kennen we hier. En dan sjuk ik dat de jouwer en de hele mannen, die ben gewoon voortgiepen. En ja, die hebben een hele aparte slag maken. En daar zit wat er onderhand is, of die zitten koorden weer te betiet bij de pinend. Maar ja, die hebben, en dan zullen we de jouwer of er trokken gaan. Nee, dat zeggen we hebben nou Jenne Wout en de hele mannen in beeld. Ja, maar de jouwer zit erachter. Die gong Oké. en ik werd door de wind. Dus juist het hier hadden ze Die het is loopje maken. Dus er is wat misgong. En wat er misgong is, dat Ja. weten we net. Maar die ben gewoon, ja, die lezen heel de achterom nou. Ja, dus... Nee, wat Je- er aan de hand is, geen idee. Maar nou is Akrum, die is door de wind gong, Pieter Meter. En dan komen skipman. En dat is Grauw en Jereveen. Die komen daar aan. Grauw ietsje leger, Jereveen de boppen. En daar moet Huzem al vervallen. Ken Akrum daar verdeel? Ja, dat is spannend. Huzum in elk geval net. En Grauw had een aardige gong hier. Ken Akrum hier een prachtig mooi jongen. Dat liep het al hier goed te gaan. Akrum Kender Verdel. En dan doet Pieter Meter weer een hele goeie in. Akrum Kender Verdel. Jereveen, En ik van Jereveen. ja, Jereveen maar- draait mij. Ligt het. Jereveen die gaat door de wien, want die wil daar gewoon, die wil vrije wien houden. Die wil niks maar die skippen te maken hebben. En net in die hoeken twingen letten. Die weten ik dat ze straks op bakboord aankomen, maar kunnen ze op tijd op gang komen om de vrije wien te houden met Huzem. Want Huzem had al een gangje. Dus je dat nou... Heel mooi in beeld, Jerre. Vooraan Akrum. En dan daarachter Jereveen en Huzum. Huzum dat naar Jereveen tascoot. Jereveen is correct door de wing gaan. En mat nou weer op gang komen. En dan gaan ze denk ik uit van hun snelheid, van hun skip, dat ze dit omkennen. Want oors is het een... als ze daar zichzelf eronder draaien, ja, dan wordt het een min niet. Snit zit er nou ook bij, die hebben we nog net neemt. En die had gong. Dat zie ik van de moment inzielen ik al, het skip rint goed. Nou, dat zijn Jasper Visser die het juist er won, maar Snits daarachter, die zei dat ik al van Snits roem hudder als dat wij roem. Hij kon ze erachter houden, maar Snits rent gewoon heel goed. Die hebben het prima van elkaar. Grauw die is die er nou ik onder? Ik ken het net goed zien. Die is via de tros zetten, ja. Dat is Jereveen die hier onder Huzum zit. Had Jereveen op die de wind. Dus het lijkt het vanuit deze hoek heel moeilijk te zien. Dus Akrum. Hier hebben we die scootjes. Ja, Jereveen loopt er heel dicht onder.
En als het daaronder bedarrie, besjug ik dat Akrum der jochs Hier is volle daar een heger ken. bakboord, stuurboord, maar Nou, de dit jouwer is- gaat dit is- er dit is- achterlangs. Ik denk dat er een heel soort scheepslengtes achter zitten. Maar Akrum loopt mooi. Had- Mooi te zien hoe ken- die wegen invloed hebben. Hè? Het schip doorzit op die wegen. Daar is Jereveen bedarren. Die zit die er zitten de nog Schudder tussen, de en Befjouwer. die had vrije win. Ja. Dan ben je fjouwer op een rij. Maar Jereveen had dan ik weer wat les van Snits. Dat zoen je san het zezen. Maar die win, die jet zees maar als een... Nou, kerst een baltje voor de hoen altijd gooien. Hè, in zijn ding. Nou, dan zat, die maakt het extra snel, die win. En trouw die loop hinnen van die zeilen. Ken dat ik bij... Nou, dan is deze afstand wel vrij grut. Maar Jereveen had de vrije wien houden. En, maar je hebt altijd les van elkaar. Hoe dichter bij elkaar. En daar had Akrum op het stuit geen les van. En hier zien we de bopperste ton. Hier links in beeld die mooie gele pet. Daar moeten ze aansten als eerst omheen. En dan moet ze die tonnen bakboord ronden. Snits rent mooi. Ja. Jereveen is loskaam van Huzum. Had er geen les van. En het is een 7 beslissing. Want we hebben deze week al verleden week dan ik al een paar keer zien, dat je gewoon echt wel een bakboord Nou even een lemmer in Jervin. Ja, Lemmer je te verdel. Lemmer Gieter Verdel. Je te verdel. En Huzum, maar die moet wat te horen. Die is Maar een stuurwoord, wel horen. maar die zit er goed bij. Tja, en Jereveen mat het god letten. Die mat Huzum rond die Jan om direct achter deel te komen. Maar dit is eigenlijk een beetje hetzelfde als een tonronding. Huzum komt net mooi om die kont van Lemmer heen. Die wil eigenlijk al op het stuit dat ze mooi de kop bij de kont van Lemmer lezen, on de wien lezen. Maar ze wilden nou nog aan het afvallen. En dan verspielen ze meters in het kruisrak. En dat is in het voordeel van Jereveen. Die wil die hichte horen kennen. Die zullen we dus nou zullen we het scootje helemaal lezen van dit beeld. En hier winnen ze gewoon haast nog in één lijn. Het betekent als Jereveen en Huzum straks wat smarige wien kent, zelf ik kiezen kennen om door de wien te gaan. Maar Safir is nog net. De spanning zit Ja. wel in de vooruit, want de Lemmer lijkt dus mooi, Akrum lijkt mooi, Grauw lijkt mooi, Jereveen, Snits. Hoe komt dat dadelijk bij die bopperste tonnen? De titel, kanshebbers op de titel zitten hier gewoon wel al emotioneel voorin. Jenne Woord, die ben een beetje kwijt in dit geheel. Maar Akrum, Jereveen, Lemmer, Grauw, Snits? Snits zitten er al hierbij. En ja, maar Jenne Woord, die zullen we nou erachter lezen. En die loopt al een stuk heger. En ik heb nou het idee dat er wat meer wien komt hier. Ja. Om het wetter te zien wel. Zullen Hier de wat zijn. Wat Huzum. tot ik ben mooi. En daarvoor de Zuidwesthoek op Tuigenwetter. Dit ik nog voor Jereveen del, maar komt straks wel Jereveen over bakboordje in. Maar Akrum, daar door ik wel het jilt op in te zetten om die als eerste bij de bopperste tonnen komt. Die ken heeg en mooi, die had van geen inlest. En wat zo het mooi wezen voor Pieter Meter dat er eens een tweede week eens even goed trots zet wat er in de eerste week snel zit. Ja, dat is al een heel verschil. Ze lees ik volle heger. Ze ken heger onder wien. Nou, hier weer een mooi gevecht. Wat zijn en Akrum. Akrum gaat er rond verdelen.
Dan is er een hele grote kopgroep. Maar ja, daar heb ik even mooi geklokt. De jouwer vliegt hier tred op het podium. Die wie haast 6 minuten later over de startlijn heen. Heel nieuwsgierig om te jaren wat daar nou krijgen bad is. Als je de grauw, ik al een mooi handje voor blijven luiden. En ja, ik ga me heel wel op academie zetten. Ja, maar dat de grauw hield best quiz. ja, ik denk het nog heel tijd, maar de Ja, grauw zit er ja. ik weer heel goed bij. En de verschillen binnen nou al aardig groot. Grauw willen nou in achter, maar het loopt wel volle hegen, dus die hoeft een kwartier afstand naar de ton. Grauw had daar een mooie win, ken ik heeg. Akker met de haast die zal nou aan zijn trode wingen. En komt uw bakboot om. En dan de ton uw bakboord ronde. En het zal grauw ik net zo volle uitmaatje is er nou eerst of tweede binnen. Maar het gaat naar de rest. Het lijkt het weer dat we straks weer een kopgroep krijgen. Mooi, heel gaat niks. Maar sjoeg eens even de hichte die... oh, hier is de... Die had ik de vierde keeper mooi. De adviseur van Akkeren. Ook een Wikstra. En die is nou al aan het bepalen hoe ze straks voor de wien... Nou, die gate tag in. Ja. De poorten Trump tag in, de gate. Maar Grauw, ja, die had hem daar toch heel mooi hooier. Het is Akram nou die trode wien gaat. Akram en Grauw, die komen heel dicht bij elkaar. Het Akkeren net vast 4 troshield. Dat is, ja, dat is moeilijk te bepalen. Ik denk het net en ze willen geen risico nemen. Nee, Maar ik het denk is- dat Grauw hem pakt. Dat denk ik nou. Ja, Ik had het bedrag net neemt, wat ik niet zetten aan. Daar ben ik nou wel blij om. ik denk dat Nee. Grauw hier het eerste plak pakt. Het zit dichtbij is- en nemen ze het risico. Ja, ze nemen het risico. Nou, ze Zet zullen hem geen terug. meer risico nemen, want je maar, het gat is groot genoeg. Grauw als eerste om de bovenste tonnen. Ino oerstaagmanoeuvre. En dan Akkeren daarachter als tweede. En op tijd, ohne wien. En dan is het heel nieuwsgierig hoe groot het gat al met de rest is. Zo ik wel eens mooi wezen. Je hebt een wedstrijd hebben we meerdere wisselingen. En het lijkt er toch op dat deze twee gelijk al een heel groot Heel gat groot slaan. gat. Ja, En dan zitten we nog maar in de eerste tonronding. Zeg maar. ja. De oren matten nog een handje. Zo, de Dus lemmer, zult- denk ik, als trede. Ik ben toch de voorste in het klassement. Die keren ik vooraan lezen. De lemsters. En dan die Jen Bol achter een onteldel. Ja? Want het Oh is ja, Jereveen die er aan komt. Ja, die komt er En ook aan. Huzem. En dan hebben we de Snitsterk nog bij. Maar helpt Jereveen de tonnen. Het is krap hoor. En die weertjes. Maar dat komt goed, zet te zien. Als er maar net hier tussen draait. Lemmer, safe, achter. Huzem is goed, jongen. En die toch echt prachtig mooi. Die zit mooi voorin. Nu zit een debutant, Sander Meter. En Jereveen, ja, dat is krapjes, maar hij kan hem krek omzielen. Te harde druk. Dus hoe net mooi een opzitter. En dat matje ik haast net willen. Dat is even recht op in wie een tros zitten. Maar de massa van je skip beziek je om die tonnen te komen. Maar met deze weer gaan lees je dan ik heel snel, heel gauw stil. Jereveen is een strijder. Ik net samen, ja, die had het Duitse ziekje. Zuidwesthoeken, mooi een gewaagde manoeuvre.
ja, je winnen er. Je matten wel natuurlijk. Wat zijn komt er op de snitsers geen nauw om het tonnen heen achter Huzem. En dan doe ik het er een peer in het gatje. Het is Jenne Wout. Die kan ook correct het gatje vinden achter Lemmer. Dan is het dus Lemmer, Jenne Wout, Wout zijn. En de Zuidwesthoeker zit er boppen. Wout zijn hier onboord. Camera. Draait nou om de heekste tonnen. Ze gaan er nou, dit zit nog heel dicht bij elkaar, hè? Ze gaan er nou alle keer omheen. Ja, het mooie is van een op- en delbaan dat ik de Fradewiense skippen, en dat liep het gat heel groot, maar die wien van achteren komt, daar zitten straks, wordt er gewoon voor die vaste skippen een soort scherm op heen gelutst, steeds een groot gedien. En dan kennen ze ik weer heel dicht en heel Op snel elkaar. bij elkaar komen. Ja. Hier de Zuidwesthoeken. Dat Anneke niet op stekker staat, of is dat? De dochter van, in De elk dochter geval, van, ja. de skipper. Ja, er zit meer vrouwje onboord. Net alleen op de twee dochters. Nou, wat zijn er dus ik weer bij Zuidwesthoeken op een nieuwe plak. En dan achter de Zuidwesthoeken Langwaar. Nou, je hebt de loert erin. Het is mooi om even te zien hoe ze dat doen. Maar precies in het jekje, daar zit een lusje daar op het uiteinde met de blokken daar met die indruk. En dan was het precies aan een goede kant staan. En in één keer drukken met alle power. En het dat is die- zwier, want er was dan hoe er geen traaie man bij. Nee, het is hartstikke zwier. Het valt nou nog tammer de wien. Maar het is ook wel best wel link. Want die loert inklapt. Steeds met die wien weer even van de andere kant af. En die steert verkeerd. Ja, dan spotten de houtspaanders die ik wel eens om me hollen hen. Het is echt mooi hudderwien, een linkbaantje. Besjug ik dat wat zijn dat wat letter dienen had om eerst wat hechter te houden. Dat Starem er net tussen komen kan. Je won vanzelfs die vrije wien houden. Ja, en dan zullen we toch nou ik de teleurstelling van het hier. En dat is toch Willem Zwara, mooi Ja, jou het- het scootje. ja. Op een 11e plak. Wie we net wint. Ja, de eerste 5 kennen we eventjes Charlotte. Eerste om de tonnen Wiegrauw, tweede Akkeren, treien het Jerveen, fjouwer Huzem, 5 de Lemmer. En dan hebben ik even mist wat er mooi snits gebeurd is. Ja, want Snits laat je niet in nachter. Ja, Had die de tonnen net heli ken. en Het mat haast wezen. Die had of er net tussen ken. Want die ziet er zo mooi bij in het begin. Ligt er een voorrangregel. En die had daar rondje draait. En, want is wel de tonnen voorbij gegaan. Maar sluit je achterom. aha. En dan is de jouwer, die liet ze 6 minuten te betiet starten weer. Die had alweer ongesluiting van bij de achterrijn. En daar zitten de hele mannen en drachten. En dan ja, is de hele mannen net een titelkandidaat, maar staat best hartstikke mooi in het klassement. Ja, die zielt je nou ik heel nul in de Efterrijn. Snits zou de tonnenrekken hebben. En dat is de reden dat zij een rondje draaien en die tonnen dus nog een keer pakken. En nou, voor de tweede keer om die tonnen gaan, maar de eerste keer hebben ze dus de tonnen rekken. Ja, dat is dan schande, want dan heb je
dadelijk een aardige achterstand. En dit, nou ja, dus zo is het een kaaiwedstrijd. Maar dat is Ja. voor Snits ik. Voor Het is Snits nou ik, ik, ja. erop of eronder. Ja. En voor eerst liep het dat er even eronder. Dus hier de druk op een giek houden wordt. Ja, nou zullen we de Snitsers Hildal als laatste. Het is betiet in de wedstrijd. Eerst zullen ze net worden, maar ze kennen nog, Ze kennen nog in hè. kennen nog een heel soort inherrie. Ja. En, Maar we kennen wel even de stand van Ian maar Fitje en Jan. Want we hebben nou alle scootjes om die eerste tonnen heen. Eerste Grauw, tweede Akrum, drie Heerenveen, vier Huzum, 5 de Lemmer. En dan op een zesde plek Jenne Wald, Zoon Waldzijn, 8 Zuidwesthoeken, 9 Langwaar, 10 Ljouwert, 11 Drachten, 12 de Jouwer, 13 de Hellemoine en 14 dus Snits. En dan zullen we ons nou even concentreren op die gate, op de poate. dan heel nieuwsgierig. Heel eens keer om te zien welke kiezen ze. welke kant je ze straks nou links uit richting het strand van Starum of rechtsom naar Enkhuizen. En hier scheuren we de koprenners. Grauw voorop. Akkerum erachter. En kiezen ze beide dezelfde. Is het heel oerduidelijk. Als kan er een onvat plaats worden. Maar ze zijn echt klassementsieders nou. Dus ik denk dat zie je beide maar dit plakje heel tevreden binnen. En helemaal geen gekke dingen willen. Want Pieter, ik net? Denk je net? nou, Pieter wil dat altijd. Ja. Alleen dan had er nou wel een adviseur die het altijd goed is. Het een beetje uit zijn holle praat. We zeggen, het juiste rek, we maken het hutfietsen, de Tour de France. Dan is een kopgroepje, je hebt maar met praten, je hebt maar met dit en dat. En dan komt er iemand in een gele trui en die batst er weer doorheen. Hè. En ja, dat kan hier gebeuren. Maar en de wiels nou ook. En we beginnen de baan wat verlezen. Want dit zal ergens de bopperste tonnen wezen. Want Nou ja, dat betekent dat de wind dan een beetje draait is. Of is dan toch is het dat net. Dit is ja, de bopperste tonnen. Dan zou die wat westelijker worden wezen. Want dat wordt eerst, dit is de spreader ja, wezen dit nou is de mooi. spreader. En dan zitten straks, zagen ik de blauwe tonnen hier rechts, die zit er nog net in, hoe we denk ik. Nou, dat is van morgen wel zijn, hè? Op de routebespreking. De wedstrijdleider hier het wel over de blauwe tonnen. De wierook is er ook al bij. Ja. En dat jouw tonnen dat de wie net heel hut is. Dat is het dan, dat is het net onder vlaag als je een kist hoeveel het drukker is. Ja, dan kan de blauwe tonnen erin. En dat is een vervangend merkteken. Maar ik neem aan dat het dan niet meer de gele pet vervangen wordt. Want je oren luidt altijd op dezelfde afstand van boei nummer 1 zijn die indicaties zit. Het achterom. Zij kiezen voor de rechterkant van het veld richting Starum. En dan hebben we het over de Grauwsters. Douwe Visser in gesprek met Tiet is er. Mooi Tammo Oosteraf. Zeg even hoe is het is. Ze hadden kar al maken, dus ik Nee, weet net waar ze het nou nog weer hoor. Hè? Ik denk hoe die tonnen, die blauwe tonnen, eventueel. Ja, dan komt er weer een bootje aan. Wel, Want- dan moet ze wel snel wezen, want ze zitten al in het cruiserak. En dan word ik nog sleutelen aan de trim, vakken. ja. Je ze vakwisseling. Of zetten ze hem een tosje niet achteren. Het lijkt erop dat ze nee, een tosje niet achteren kennen, want dan moet er heel vastdagen mooi. Ja, je mag natuurlijk de tonnen verslepen, maar dan moet er wel alle scootjes nog in het rak zitten voor het onderwinserak. Nou, en nou zit Grauw er al in. Dus ik Dit neem weer nog steeds die spreader, Ja. dat ze mee aan de gang winnen. En net maar de heegste tonnen, net maar de gele pet. Nou, nee, net, maar die Nee, nee, maar die spreader, ja. Ja. Ja, sure, Ja, daar zo is dit. sure, hij komt er weer in te lezen, want ja, ze weten gewoon net op tijd.
En dat de bakkert ik nog niet uit, want ze hadden bovenste tonnen met ronden, dus dit mooi nog. Maar duidelijk was ze wel wat met de baan dan. Ja. En dat wordt ik steeds treger, want de verschillen groter worden. Zit er haast altijd wel in het kruisrak, mooi een op- en deelbaan. Maar al een beetje wat we verzijn hebben. Ik Akkerem kiest eerst de rechterkant van de baan. En tot dezelfde slag als het grauwste scootje. En die twee lezen er toch wel een eind uit. Want we noemen het Rijense krek wie het Jereveen. Heel mooi zorgen hoe volle mensen dat je er op de kant zitten. Het ken ik net mooi, sok waar, zo'n wedstrijd. En dan alles zo mooi schenken. Hey, dit is Het verschil tussen Grauw en Akkerem is wel volle grutter worden in dat verder Wiense rek. dit is een, ja. En die orenscootjes lezen een heel lijn achter. Ik ben ik nieuwsgierig, want daar zoeken we nou de kopgroep. Mooi draaien, dat is Huzum, Jereveen en Lemmer. En het lijkt het wel, het middelste scootje, Huzum, dat die, Jereveen dwingt om die Om die oren die linkerkant van, ja. dat die de zeekant in gaat. Want Dat zou die- tactisch wezen van Sander Meter. nou, die rent je nou gewoon door Jereveen heen. Ja. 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 Het is geen man overboord. Die mensen hoeven net te schrikken van ik laat er nou een hele bemanning in het water. Nee, hè, dit is gewoon heerlijk waar. En het is 20 graden het wetter, zat Jan Jonkman. Dus je kan heerlijk zwemmen hier op Starem. Op zee zat ze hier nog altijd, zei ze. Nou, dat verschil is wel heel groot. Ja, het is gigantisch. En dat we in hebben al een uiteindelijk... hebben we al een wedstrijd gehad waar het net zo weer. Dat noemen ze in het waar en treien wie het dan vaak. Als van Het de begin, start ja. al een gerut god wie. Door Zuiderslessen al die wedstrijd van Vlietenier op lang waar. Werd het gewoon haast iedere dag, of is haast ieder rak weer een oren kopper in de hier. Dat hebben we tot nou net zo. Nou zullen we dat de Jereveen die mat wel. En misschien was het ik wel. Die gaat om de rechtertonnen van de GTL. Die stekt zee op. En Huzum die volgt de slag van Grauw en Akkerem. Ja, vierde plak, Huzum. Heel knap. Ja, zesde als vierde deel of is Jereveen vierde? Ja, dat kan je nou nog net zeggen. Ik bedoel, Nee, Jereveen is al om die tonnen heen. Dus ja, maar zij leiden duidelijk, ze konden hun eigen kaartmaatje. Dat wordt bij de bovenste tonnen bepaald. Maar ik zet ze op jou. ik kies op 5 zet. Nee, op 4 zet. En Jereveen op 3. Dus dat we Grauw krijgt ze aan de koprenner in de wedstrijd. Hier Jenne wat. Is ik om die tonnen heen en dan het de Lemmer dezelfde tonnen kiezen als Jereveen. We zeggen daar rechts in beeld nou 2 scootjes. Dat ben het Jereveen en Lemmer. Die dus eerst de bakboordslag doen. Ja, en dan qua wien. Ja,
mooi de versiering van Jonkman dan nog wel even Bijpakken. bijpakken. Want, of tenminste hopen dat hij uitkomt. Want ja, dan krijg je 5. Dat je weer absoluut nog net. Nog En dat net. ben ik uitschieters. Nee. Maar die uitschieters wil ik wel graag hebben. Mooi voor de wedstrijd nog wel een. Alhoewel dat ik heel spannend is. De Lemmer kiest ik de slag van de C in achter Heerenveen aan. Dat ben je enigste 12 noot dat hij dat doet. Zullen we daar Jochsboppen in beeld? Het Westhoeken. Die het wat zijn niet helpen. Dit is heel dreigziel voor de skippers. Die concentratie horen als het net een soort druk op die tuurgast. Dus ik net qua sturen mast ik volle meer ja, erbij wezen. Soms ik echt corrigeren. Dus als de druk haast hoest met een heel iets beetje in het helm om te drukken. Dat rare lood dat je hem krijgt. Ja, en dat we even een blikje frisdrank wat hier op een luts. Dat hier meer leven dan ik verwachtte hier. Mijn excuses. Nou, dan had ik hydrateerd. Nou Maar ja, het is hier we- ook een dreigwerk. Het is wel lekker om zo nou en dan even een slokje nemen te kennen. Daar wordt alweer wat sleutelen aan de rakman. Dat ben die touwen mooi ja, kloten. De Hollanders met er altijd gelijk om griezen als je door de kloten gaat. Maar dat zijn die baltjes die Bij de Ljouters. bij de Ljouters die het tuur wat makkelijker rollen laten over de mest in. En, ja, Ze gaan haast alle wedstrijden dat er hier in Meers zit hè, bij Ljout. Grauw. Een hele grote voorsprong. En Ja, nou, ja, wat is het? Ljout weer, ja. Giet hier om de tonnen heen. Lang waar het orentonnen nom. Maar ja, dan ben de eersten alweer in de buurt van de bovenste tonnen. Dus dan zullen we daar ook weer even goed op letten moeten hoe dat ligt. Mooi de volgwadder, maar ik mooi de afstand tussen de verschillende scootjes. Is er iemand dichterbij kwam of net? Heerenveen heeft natuurlijk die oren koers pakt. Die is eerst op bakboord gaan en Grauw en Akram daarvoor, die keerden eerst voor de stuurboordslag. Dan is het heel nieuwsgierig om te zien dat Heerenveen dichterbij kwam is, want God wie heel grut. Maar misschien is het nou een beetje lietsen worden. En het die slag toch vertuten die. De Wienmoen bij de Oosterdiek. Wienpark Friesland. En nog meer moen op de kant bij Starum. Maar ze draaien nog heel tijd. Dat liep het als net onder scootjes, maar er bleef winstingen. Grauw en Akram, 1 en 2. Lemmer is eerder door de wingong als Heerenveen. Die ronde diezelfde tonnen, maar die hebben ben eerder uit die slag, uit die bakboordslag waar klapt. En
Het had toch door die stuurboordslag maken. Maar heel nieuwsgierig om dat te zien hoe dat uitpakt. De rest bij de Walt zijn dus. Fokkenist, die zit met het gezicht in Varenta. Dan is de vaarhouder, die zit er met de regen in daar. En die kennen elkaar dus goed in eigen zien. En de vaarhouder die kent dan ik wel goed naar achteren zien. Naar de skipper, die krijgt daar weer aanwijzingen. En zij is die een communicatiemachine daar aan boord. Maar Hier sure, is Heerenveen. het dobbert. Maar daar is grauw. En daar is Grauw, ja. Ik het dat Heerenveen, want het wie een heel groot gat. Ja, dat Hier gaat toch liek wel het wat- liedser willen te wezen. En ik grauw met aas nog een keer door de wien. Ja, ik ken er net in een keer aan die mat nog een keer door de wien. Heerenveen. Zou die hem ook kennen? Nee, die wat ik Die mat ik nou nog die zit aardig op een leelijn. Ja. Ja. Ja, Dat scheelt net alles en het is ook net zo slim, want ze moeten sowieso hoe bakboord om die ton draaien. Dus maar de wol vier wij de kwartste route naar de tonnenkeersen in dit cruiserijk. Het is nog wel een handje, maar liep het net een verkeerde slag. En de Winnie, en ze kennen heel diep wat heger. Want Jumma, want Grauw, shirt nou ik al, dat ze tonnen al aardig om. Want daarachter zien we het Omroep Frieslandskip, het Kraaskip. Maar die hege mest omheen daar, een trijmest ernaast. En daar in de buurt, hè, met ergens daar luidt die tonnen. de tonnen. En Akrum had besloten om jij de trode wind te Ja. gaan. Aha. Dan had Heerenveen, als het al eens uitpakt, juist ken ik heger bleeuwen, grauw stuurt leger, natuurlijk krijgt zij straks die win ik. Dus zal Joert een heel soort beslist worden in tactiek op het vinden van de goede wienvlagen en de goede wienskiftingen. Want dan had Heerenveen bij een heel groot gat in één keer dichtvinden. We binnen er net, maar Ze goede hebben in elk geval zaken. aansluiting gevonden bij die eerste twee. Zeker. En misschien wel meer. Dat zal aansblikken dan. En dat is heel mooi voor zelfs, want dat, nou ja, dat zou betutten dat Heerenveen en ik weer nou ja, maar een paar punten bijschreeuwen kan. En misschien weer een beetje mooi dwarsel om die boppers te plakken in het klassement. Ze staan Ze- nou vijfde. Ze kennen nog heel dit heger. Je sjuggen Ja, wat je mooi. sjuggen dat heel mooi. Over het boek van het skip heen is sjuggen. Dat zij kralen naar de tonstielen. Grauw met de heel tijd nog een beetje del horen. Ja. Daar sjuggen we het fokje van Heerenveen rechts erin komen. Grauw hier in de midden en daarachter loopt Akrum. Dat, En ik denk dat Akrum wel eens een keer hier ik nog van orenskoetsjes het slachtoffer wezen ken die. Dat ben ik heel benijd. Hier zien we, want Lemmer zit er ik al wel heel Lemmer komt deun er bij. al aan. En er ben hier ik nog een aantal scootjes die zoals Huzum die Nou, want deze slag je rug in beeld die skippen die ben ik al een heel lang op scootje.
Nou had Jervin ik een beetje last van het mindere wien. Wil ze scootjes de rug zo bakboord nog een volle druk hebben. Dat is heel nieuwsgierig, want die bakboordslagje rechts, die draaien scootjes helemaal rechts in beeld. Die horen druk. En die zetten dat slagje ik nog even wat verder terug. Want, Hoe is hem voorop, de tochter? Van die treien? ja, de Huzem. Ja, Ja, en dat is Huzem. daarachter Jannewald en Jannewald. de Zuidwesthoeken. Ja. En wat zijn kiest? Dat ben die fjouwer rechts In beeld. in beeld. En dan daarboven zeggen we Grauw, die het op plak nummer 1 luidt. In dezelfde line, zo ongeveer daarachter het Jervin. En dan hier is je hier Lemmer. een heel mooi gevecht tussen Lemmer en Akrum. Lemmer gaat er wel achter Del. En die maakt Aasen nog. Ja, of ken die de tunnel om? Nou, dat denk ik net. Want toen was dan Sielt Akrum wel heel vier om. Maar daar zit hij niet. Wel weer wien. Lemmer die gaat hier heel goed. Dit is Akrum dat je toch. We zijn nog net bij de ton. Maar dat wie een heel groot kot mooi. Dat noemen ze treien en fjouwer en vief. En als ze zijn ze al voorbij. Of ze zien het hele goed dicht. En Lemmer dit hier ik voor Jereveen. Oh, dan had hij een fantastische slag Die weer. had een fantastische- En die had natuurlijk die oren tonnen nam, die het Jervin en ik nam heb. Maar is jeder tro de wing in. Ja, die slag naar de wal. Even een stukje zee in en toen En die slag toen naar de wal. naar de wal, En het ja. is nou nieuwsgierig, ken Lemmer de ton om. Want als ze dat kennen, ja, dan had ik gelijk ik weer mooi Grauw. Want Grauw rint nou toch ik wel weer wat voort op Jereveen. Hoe draait die wien daar? Gitje maar, want Lemmer die wil heger, die mat heger. Grauw had je risico naam, mat is ik net wel. Dus die ken je, maar de Fox zit ik al wat uit. Die, Hier is Grauw. nee, dit is Lemmer, Lemmer. sorry. Ik shirt, Ja. die shirt dat ze de tonnen net heli kennen. Er is geen Inja-scootje in de buurt. Dus ze kunnen beter nou besluiten om door de wien te gaan. Dan straks op Stuurboord komen. Dat doen ze tactisch heel verstandig. Maar Maar dan is Grauw voort. En ik net een beetje juist. Maar dan tinkst bij de onderste tonnen van nou, die eerste twee, die zullen we net weer om. Die lezen helemaal los. En dan toch, kerst als Shen in één route, komen er scootjes bij. En dan hebben we het over het Jervin en over Lemmer. En dan komt Akrum er nou, die komt toen bakboord om. Dus dan moet toch Lemmer weer achter. Sjoerd, die moet nou heel erg vallen. Maar ja, dan is Akrum toch wel de morele verliezer in dit verhaal. Want die hier een heel mooi gat te jaren met Grauw. En Ja, en wij hebben natuurlijk boordjes op het wetter zitten. Televisieboordje met mooie camerabeelden, maar ik een radioboordje met daarin uw radioverslagjouwers. En een van de verslagjouwers, Joert, is Olympisch zeilkampioene Marit Bouwmeester. En Marit die volgt op die manier die wedstrijd. Marit, wij hebben ook contact met elkaar. Kerst nou eens even vertellen wat eigenlijk het grote verschil is tussen op een Marsiele en hier op een IJsselmarsiele. Ja, Isomar is natuurlijk iepen wetter. En wij op Lietsmarken had natuurlijk les van leites en krappe wetters. En hier kun je lange cruiserakken varen. Normaal wat meer golfslag, dat is een beetje aan het verdwijnen omdat de wind ook wat oud neemt. Maar dit zijn echte cruiserakken en dit is echt wedstrijdzien. En ja, het is een geweldige wedstrijd waar we naar zitten te zien. Ja, want we hebben natuurlijk een gate, hè, een op- en delbaan. De kerst kiezen voor de bakboordstonnen of de stuurboordstonnen. Wat is nevens die de beste tonnen?
Ja, dus wat we zeggen bij de start weer dat de wind in één keer heel links weer. Dus de wind nam wat ouder. Werd eerst in de dag aan het bouwen weer, nam het wat ouder en daardoor ging de wind naar links. Dus eigenlijk een Akkerum hier een geweldige start. Grauwvolle snelheid. Dus het is eigenlijk een speelveld van waar is de meeste druk. Maar die wind die gaat echt wel wat heen en weer. En de zuster Jerry kreeg ik steeds niet alleen maar die hier perfect timed wist hoor. Die kwam heeg uit die stuurboordtonnen. Toen in de druk en dan hier ze hem echt nog goed over stuurboord. En zo gingen ze echt op de kont eigenlijk van Akkerum. Dus ja, Grauw die zielt sowieso helemaal vrij. Maar de eerste fjouwer lezen er nou wel uit. Maar Grauw, Akkerum, Lemmer en Heerenveen. Ja, wat is die voorspelling, Marit? Bloedgrauw op kop, denkst dat de afstand groot genoeg is? Ja, ik denk dat Grauw een vrije win had. Ik denk dat Akkerum het wordt regen krijgt met Lemmer en Heerenveen achterop. Want zeker in die vader win is het wel heel weinig win. En ja, de skippen die achterlezen, die krijgen nou eenmaal de win jedder. En die drukken dan op de schepen ervoor. Dus ik denk dat Grauw hun god wel redelijk grut is. Maar het moet echt, de skippers, ja, het is lastig voor ze. Want er zit net heel veel win en wel wat vlagen. Dus het is een beetje puzzelen. En dus juist echt alle adviseurs wel heel erg zeggen van waar is de win, waar is de win. Maar hegerop houden we wel vaak zien aan de linkerkant. Lemmer en Heerenveen kwamen er wel in, die hier wel goede druk. Oké, dankjewel Marit. Even voor dit zaakkundige commentaar van de Olympisch zielkampioenen. Ja, we zeggen correct in beeld. De Jouwer, mooie rode vlaggen. De Jouwer die had een protest. Hier is die vlaggen heel duidelijk te zien. Ja, het is echt duidelijk te zien dat de vlaggen wat groter binnen als over hier. We zeggen ze volle beter in de wand hingen. Wij kennen op dit start net zeggen werd dat van wie, maar verwacht je dat het een situatie met Jennewoud is? Waarbij het Jennewoud door stuurboord kwam en de Jouwer door bakboord. Ja, klopt. Het ligt een klassieke bakboord-stuurboord situatie West En dan is het de vraag, ja, Jennewoud draait hij of draait hij te let? Nou ja, duidelijk in de eigen van de Jouwer dat ze te let dat ze te let draaien. Ja. En ja, dat zo... Dus dat zal, de Jouwer zal een protest hebben in Jennewoud. Nou, dan hebben we dat ik behandelen wil dat die tonnenronding dus teruggaat. En wij zeggen dat Grauw en Akkerum nog wel op 1 en 2 lezen, maar dat daarachter is het gaat volle liedsen worden met de Lemmer en met het Heerenveen. De Lemmer op 3, Heerenveen op 4 en dan op 5. Dat vind ik heel verrassend. Is dat lang waar? Ik denk Ljouwert. Ljouwert. Ik denk Ljouwert. Ik ken het zo net goed, ja, maar het verrassend is het zeker. Ik denk lang waar. Ja, dat Ja. zou ik nog wel kennen. Ja, het is lang Ja, waar. Het lang is lang waar. Ja. Nou, die is fjouwer plakjes omheen gegaan. Laten we Andries Brouwer eens even een goed complimentje aan. Hoe die nou het zielt, het ontnauwt, dat wil het nou net samen zeggen. Soms ik wel eens wat beslissingen waar we van denken van nou, ja, is dit het goed? Nou, vaak net, want hij is ontnauwd daar net zo heeg eindigers. Die tegen laatste in het klassement. Maar pakt Jere in één keer fjouwer plakjes. En schoot nooit, 5e plak. En dan de groene vlag. We hebben hem weer. Het is Jennewoud, mea culpa. Wij zijn fout West. Wij hengen de groene vlag erin. En dan denk ik, jongens, het grutte is wel maar een just die skip saf hier van tevoren komen. Het is hier dan toch nog een slagje. Nou ja, het is in het hits van de street. Ja, ja. Maar als we even zeggen naar het veld, er is wel van alles gebeurd hè, in dit cruiserek. Er is een heel soort wisseling. Want nevens mij is de hele mannen, ik heel naar voren te scout op een 6e plak. En die laai ik achterom. Ja, het is... En scootjes die het voor online, die binnen niet achteren voor het zakken. Dus dit is... Dit is echt het hele verschil tussen Jesjeuve en Jennewoud. Die gewoon trots hield, mooi de groene vlaggen. Maar het is echt wat Marit ik zei, de druk houden en hier het protest van de jousters. Even duidelijk, ter bevestiging. Nou, Sebastian, wat de jousters doen, dat ze die vlaggen erin kunnen houden. Maar ik maak je verhaal even uit. Dit is het druk houden op het skip. Het maakt best wat meer meters maatje. Als het maar het voordeel heeft van die vlaggen en we zien ze nou ik weer. Ja, toch wel wat meer accelereren. Er komt wat meer wind. En dat zal echt op bepaalde plakken echt een strook wind staan. En op sommige plakken heel dan niet.
Ja, en dat is het dan gelok of wie ziet. Soms van beide wat. Ja, want Heusem leidt dus heel mooi vooraan. En die gaat nou, of die is als Sander om de tonnen gaan. Dus die is wat oorzaken. En de Jouwer als 8e. En dan Jochen wat zijn, die is ik oorzaken. De Jouwer heeft dus weer wat scootjes inhalen. Op een 10e plak Jennewoord. En water ik wat plakjes prijsjoen had, dat is de Zuidwesthoeker. Die is 11e. Ditzelfde. Nou om het tonnen gaat, dat is, ik denk Snits. Of Ljouwert. Het is een green scootje, dat zullen we. Hier zijn we weer in de voorrijn. Maar van links naar rechts Lemmer, Grauw, Jerveen. En in de stand van de wedstrijd Grauw. Ja, Akrum heb ik net in beeld gezien, maar Akrum lijn nog tweede. In gevecht met Lemmer en het Jerveen om dat tweede plakje. Dat zal Snits wezen. Die nog... Om de tonnen. Om de- Dan de het tonnen Snits wel wat scootjes inhellen, hè, want die moesten correct die tonnen 2 keer ronden. En moest achterom sluiten. Akrum hebben we nou ik in beeld. Dit ben de eerste fjouwer. Maar het is wel heel leuk om te zien dat de hele mannen die keers die hele lange slag bij het stranddeel. Die kregen hem even mooi, die koer er heel heeg uit. En langwaar, dan nemen we even de grootste stijgers in dit rakje. Juist die hele andere kant van de baan. Die maken dezelfde slag als Jereveen. En voor beide pakt het heel goed uit. Want vooral de hele mannen kregen in die bakboordslag naar de bopperste tonnen een prachtig mooi. Die koer echt haast wel 30 graden heger dan de rest. En ja, Ja, dus uiteindelijk maakt het net uit. Kies je links of rechts voor die tonnen. Beide kan heel goed uitpakken. als je de wienbaan fine kennen en Precies. krijgen. Ja. En dat is net altijd wie je ziet. Dat is ik wel eens geluk. Dat is ik Ja. wel eens van als je daar krijgt stiert. Ga je er dan nog goed mee om. Dat is wie je ziet. Maar hier zeggen we Jereveen. Ja, die links in beeld nog 2 scootjes die de heegste tonnen nog ronden matten. Dat ben Ljouwert en Drachten. Ljouwert liep het tredje te wijzen, hier naar laatste en Drachten dus op het laatste plak. Maar die 2 die zitten nog wel tegen bij elkaar, dat ken ik nog hoor zo. En dan zeggen we bij haast iedereen in de lood erin. Alleen nog de hele mannen. Net. Die had hem gewoon aan de andere kant. Ja. Wel wat spanning van het Valika heet het dan. Hè. De kerst dan zeggen we nou wat rimpeltjes in die fok. Dat maai ik, want het is romme wien en dan krijg je wat meer balling in tuig. Als ze straks onder de wien gaan, dan draaien ze weer even een paar nokken zeg maar, op de lier omheen. En dan moet hij weer optimaal staan. Maar waarom het de hele mannen dat net? Die Ja, loert ja er net in. ik denk dat ze nog even wat loeven willen. Want, je zeggen we, want als die loert erin has, dan kerst net naar de wind te draaien. Want dan krijgt hem heel in en dan kan die stok gewoon dwars uit het schip in de vliegen. Grauw. Die gaat als eerste daar om de tonnen heen. En vanzelfs ik de liederswimpel onder de opstekker. En hier zeggen we toch wel dat er wat iets meer wind komt. Hè? Er zit wat meer druk op. En kiest ik weer dezelfde route. En dan de achtervolgende groep. Het lijkt het meeste dat die onvierd wordt neutral de lemmer. Die loopt heger. Ja, Akrum is er wat onderuit zakken. Ja. Die is correct nog. Ja, het is Lemmer echt die naar een tweede plak dat scoot. Dan dacht Jasper Visser het wel geweldig, Joert. Hij is 5e om die eerste boppers te tonnen en no 12. En op hoeveel punten efterstand staat hij in het algemeen klassement met Grauw? 3.
Kijk, dat 3 beeld punten verschil. Nou, dat wordt Ja. een puntje meer. 0,9 erbij, maar Voor Grauw dan. Ja. ja. Hier gaat de lemmer eromheen. Daarheen zei het Albert. Dit rent mooi. Ken zij nog wat aan? Ken zij de wedstrijd nog spannend maatje voor Grauw? Daar achter Akkerem. En Eerste orentonnen. die mat haast om de orentonnen die heen. wordt haast Of die trongen. draait gewoon of zo'n maatje in. Want Heerenveen kiest denk ik nou ik voor deze tonnen. Als ik zeg hoe ze de manoeuvrering zetten. Ja. En die doet nou wat oors. En dat doet Akkerem ik. Akkerem gaat achter Jereveen aan. Dus dan zo. Ja, zei ze. En de Lemmer, Lemmer die die gaat in trolling. ongeval. Ja. Die gaat in ongeval. Dit vind ik prachtig. Ja, je kan achter elkaar zien leeuwen. En dan zie je wat Grauw doet. Gaat Grauw nou al verdedigen? Ja, Grauw gaat nou al verdedigen. Die shirt Lemmer gaan. En die denkt, ik moet in dezelfde slag blijven. Laat er een heel eind boppen. Maar houdt ze altijd dezelfde afstand. Lemmer. Hier is Lemmer. Die rent mooi, hè? Ja, dat rint prachtig. Ik het batst net, het gliedert. Trouw ken je wel wat heger. Dat is een heel groot gat. Het is vooral nieuwsgierig aan om te zien van Heerenveen en Lemmer. Want dat gat weer natuurlijk volle lietser. Nou, lang waar. Ik al om de tonnen. De twee gebroeders, Andries Brouwer. En die noteren we dan als 5e. Die eerste 4, dus alle keer om diezelfde tonnen heen, hè? Akkerem die kiest er ik voor om uit de lijn achter Heerenveen Ja. te klappen. Die. Maar Ja, ze, het is ze nou- kiezen alle keer diezelfde tonnen. Ja, het is nou haast tijd voor de commissie om wat maar de baan te doen als iedereen eromheen is. Als het nog kan, als Grauw al net om de bovenste tonnen heen is. Want ja, je wil het toch dat het haast niet uitmaakt. En het maak ik haast niet uit, want we zeggen de keuzes Ja, precies. in het vorige rak. En hier de rerenvlagen bij de jouwer onboord. En de hele man heeft toch een stabiele middenmotor zo langzamerhand. Hè? Daar hebben we hem. De blauwe tonnen. Die wordt er inline als vervangende tonnen. En dat wordt dan duidelijk maken met loodsignalen. En met ik heb vlaggen. Een vlag, de Een vlaggen, zeevlag. hè? Dat Ja. is geel, mooi blauw en wit. Nee, reed, blauw, wit. En het is altijd heel komisch, maar het is een fluitje vaak. Een fluitje. Een Het scheidsrechters is gewoon een fluitje. scheidsrechter. Aha. En het mooie ervan is, die jest haast altijd. Oh ja. Ja, dat is Dat een is heel een skel skel. lood is dat. Ja. Heerenveen had de slag volle hegetros zetten als Grauw naar de ton. De Grauw draaide mooi, maar ja, die Grauw komt ik al heel dicht op de bobste ton hoor. En dan liep het als die meters
als die er haast op onkent, dan zou Heerenveen haast de volle meters bakken haar. Maar we zorgen de hele tijd dat er een knikje in het wedstrijdveld zit op de midden. Komen ze even heel heeg gewoon en dan mag ze toch wel niet ondervallen. Maar Vat er nou een vissersboot midden in beeld? ja, ja, dat is ik net. Het is toch geen commissieskipper hoor. Nou, dat lijkt het me toch net. Nee. Nou ja. Had ik wat verzinnen worden. Ik denk dat de meeste vissen hier nou wel voort binnen, maar... Ja, het mag te zien wat een grut gaat, want grauw kun je gewoon wel volle hegen. Ze matten nog, ja, het liep je haast op de bovenste ton om te zien. Ja. Maar Nou ja, daarom wordt misschien die vervangende tonnen er dadelijk ook wel in lijn. Dat cruiserek er even beter in komt. ja, toch is het een mooi cruiserek. Het is absoluut. ik denk maar ja, dat- als de wind wat draait en Ik denk dat hij dan ja. vervangen wordt bij de onderste tonnen van de platen van de gate. Tja maar, grauw kan hem haast aan. Ja, die kennen hem. Nou ja, het is moeilijk te zien, maar hij krijgt hem heger en heger. Het is hetzelfde wat Nies krijgt de hele man. Hè? Hier hebben we de grauwsters. De wind veroordeeld. De wind verhoort het echt wel. En word ik meer. Ja, als het nou ligt, Ze kennen hem hoor. ze kennen ze mooi. En dan had echt Heerenveen te volle meters maken. En al kennen ze hem net om, dan is het nog maar een lietsklapje, maar hij is in elk geval net de volle shield. Ik denk dat ze me Nou, het zit er om weer. Het wordt kniepen. Maar zoals ik ze nou zie. Ja, van deze hoek zien we het weer oors. Ze kennen hem gewoon mooi hoor. En dan wordt de voorsprong van het grauwste scootje op zijn achtervolgers toch een liets opzetterke. Giekel los. Maar de fok had continu druk gewoon. En ja, dit is toch een magistrale set van de grauwsters. Geen meter te volle zielt in het kruisrak. Ja, en dan wie er al een grut gehad. Dan wordt de gat alleen maar grutter. En nou is straks nieuwsgierig Heerenveen de Lemmer. Die komen hier dicht bij elkaar. De Lemmer zielt. Ik heel strak. Ja, dat wordt de Lemmer. Mat Sabisa nog door de wien. Links schuren we Heerenveen. En dan slaat de Lemmer een god mooi Heerenveen. Heerenveen komt er, ja. Lemmer, Ze, twa, ja, ze hebben meters meer maken, der Heerenveen. En maar het toch nou ik nog wel aardig gewoon de winnaar op die tonnen. Want ze helling zelfs wel, maar... Dan zoeken we toch dat de wieskifting in Joert echt heel grut binnen. nou, en heel bepalend binnen. Maar sjuk eens even. De Ja, wien helpt toch. De Ja, ja. omstandigheden verhoren. We hebben nou al wat wetter in de waring. Dit is het Heerenveen, hier als strijder om de tonnen heen. Daarachter Akrum, maar achter Akrum zit Langewar. En die zit er heel dicht op. Maar ken Langewar hem aan? Heb ik wat les van de wien van
Akkerum, maar ik denk dat het slaagt. En als men is Akkerum voort om een tonnen, dan krijgen ze hem weer wat beter. Maar het is Akkerum die achterom Sjen had. En die komen van Twa, hè? Twa, maar een heel groot gat. Nou eens even Sjen hoe het mij lang werkt. Nou, wat slaag je, maar Fok valt al een beetje in. Dan hadden we er weer geen nette betiet omheen, jongens. Gewoon eerst rennen litten. Maar dit gaat keurig. Hoe lang was vijfde om een tonnen? En dit bent toch skippen die gewoon het grote wetter fijn vinden, hè? Het is Grutskip. heet ik niks voor niks de bijnaam de grote Ja. grienen. Maar als die wat meer wetter onder het skip hadden, dan rennen ze beter. Hier wat zijn. Die zit in een draai. En de hele mannen gaat om de tonnen. Daarachterom Huzem. Die ziet er niet correct ik wat beter bij. Ja, Die weer even in gevecht mooi. Heerenveen. ja, maar dat wie in het vorige cruiserek Ja. al, hè? Dat Ja. ze wat oud zakken. En wat zijn achter Huzem als nummer 8? En waar stekt hem de derde tussen? Dat kennen we wat weten. Nee, dit is Nee, die dat jouwer. is de jouwer. En die is Dit vol. voor de Zuidwesthoeken. En jouwt dan de ronde. Het is ook altijd wel mooi dat er wat variatie in omstandigheden en in waar zit. Hè? Dat het even van, nou, eerst met ze mooi het lichte omstandigheden om je kennen. Nou, maar het zich, het is net zwier, maar wel weer even oors instellen. Gaat al hier goed. En dan zult dit Janne Wald wezen. Ja. Want die herkennen we het ondergreen vlagen Ja. in een jerdere protestsituatie. Maar die jouwer. We weten nou exact de regels. Hoe dat zit met die groene vlaggen. En dat de punten wel of net al dat ze weer maaien. Ja dus, die maaien gewoon al dat ze weer. Ze komen bij de wedstrijdpunten die ze het heli. Maar altijd een maximum van 14. En ze maaien al dat ze weer. Snits. Is de nummer 12. Ja, mooie dagen hoor. Maar Ja, het ging even mis hè, bij de eerste bovenste tonnen. oh, even met de voet in de touw. En de hakken van de stok achter, daar zit dan een lieds. Ja, Ja, hoe hoekie zit zie daar komt die in te staan. En dan haal je dat touwbeet om hem erin te houden. En dan wat erop leunen, net te volle, want er zit zo'n spanning op, dan kan ze ik brekken. En dan is het Ljouwert heel dol achterom. Ja. Nou, je kan wel zeggen dat ja, er echt wat knakt is hè, bij de Ljouwerters. Want dit is toch net deze Ljouwerts. Ja, die houdt als nummer 13 om de tonnen. En daarachter moet dan Drachten nog komen. Oh, daarachter gaan we nog. Ja. Sjoep, net in het beeld. Maar die komt er ja, op het stuurbord op die tonnen aan. En Hier, Dracht nog om het tonnenmaat is grauw onder alweer.
in het kruisrak. Daaronder. Nou, sure het mooi. Zullen we weer eens even een tussen staan, Jan? Want er is wel het een en door verloren zelfs. Eerste luidt Grauw, tweede is de Lemmer, treien Jereveen en fjouwer Akrum. 5 Langwaar. 6 de hele mannen. Zo'n Huzum, 8 Watzijn, 9 Zuidwesthoeken, 10 de Jouwer, 11 Jennewoud, 12 Snits, 13 Ljouwert en 14 Drachten. En dan moeten we bijzetten dat Jennewoud een groene vlag heeft. En dat is dan een mea culpa, een sorry, ik heb het verkeerd in. Zien de Jouwer die het een rode vlag in het wand heeft. En dat weer in een bakboord-stuurboord situatie waarbij het Jennewoud stuurboord lijkt. En dus ik tel jou dat ze fout weer hierin. Jure de Lemsters op een tweede plak achter de Grausters die er een hele lijn uitrennen. En die dus ik alweer in het kruisrek zitten. De Lemsters kiezen dezelfde tonnen daar in die poate, in die gate als de Grausters. Dat zal dan ik wel de beste tonnen wezen. En ze toch. Ze krijgen gongen ze dadelijk door de wien, maar dat doen ze nou net. Nou, zij wachten de Lemsters net. Nee, die zie je nou, want die heb ik wat achter hun. En ja, het is zo langzamerhand toch wel duidelijk dat die slag hier naar de haveningang van Starum beter is dan die het Orenveld. En ja. Ah, die viskersboot die. Weet het niet. Ik snap, nee. Daar leidt de blauwe tonnen. Daar hebben we hem. En waar Daar leidt hij is dan? Ja. Die is dan dit is de vervanger van de tonnen met de gele pet. Ja, het is de bopperste tonnen. En die is dan volle meer richting het Noordengang. En dat wie ik wel logisch. En nog heel tijd. Ja, zit ze er nou nog hoor. Ik heb er wel op. Maar dan zou het mooi wezen dat nou als de gate, de poorten, ik helemaal verskoot wordt. Want het is nou nog een heel duidelijk slagje. Hij ligt ik volle dichterbij kwam. Dus dan zou ons nou de hele water die zou verder naar Enkhuizen op school moeten. Want we zien nou wel dat de wal is een natuurlijke hindernis worden. Grauw moest er de winnen voor die haven. Dus ze moeten nou mooi in elk geval een extra slagje. En hier zien we de zeevlagen zoals dit heet. Blauw, wit, rood, wit, blauw. En nou, ze even hier. Een fluitje is al een toeter en het is een fluitje. En dan kist ik jaren dat het goed aankomt. Want zelfs wij hebben hem op de eer. Ja. Ja, ik denk toch gewoon dat de viskotter bij de organisatie. Het is een Stavense kotter, dus ze wil je het net hier zien netten op Helly. Want dan had er een soort skeer als al die zweden terugheen gaan. Je net zo volle visjes meer op IJsselmargen. Hier hield hij dat fluitje op achtergrond. Dan is in de stal waarin net zo volle verloren. En als niet kiest ik dezelfde slag. Hield hij het voorop Grauw. Achter Lemmer, Jereveen, Akrum, Langwaar en de hele mannen. Er helemaal links de schuur. Dan lezen er hele lietse rede tonsjes. Want dan lezen skipjes voor anker. Waar nou Jereveen Troddewien gaat. En ja, dat wordt dan wat een barrière. Er is hier niet ongeval van wolkjes en dat zijn Akrumers. Ja. Die hebben besloten. We kenden wel achter ons in bloemen, maar dan hellen we net in.
En hij, Akeren beziek het wat. Dus die is volle jette door de wien gaan. en hij verneemt ik dat hij, denk ik, wat minder snel is hem nou. Maar ja, het is er duidelijk ik wat leger stuurt hij. En dan is het nieuwsgierig, want de hele man, hè. En Langwaard, die zit er dichtbij hem. Ja. Maar ja, voor hetzelfde. Je er Heerenveen voorbij. Dus die jouwer. Toch ik een grutskip die wil wies wezen wat maar deze omstandigheden. De shirt dat grauw alweer op stuur leidt. Dat ze net in één keer die klap nooit zien kennen. Ja, daar gaat grauw weer in het draai om die blauwe tonnen nou. De vervangende tonnen. De rom omheen, maar had ik alle romte. Goed je risico's. En nou deze wien wat onhelpt. Is het al een beetje noffelijker ziel voor de skippers. Grauw dus op hier nog. De Lemster jongens, nou op de bovenste tonnen. Dus dat Riochs het finishskip in beeld scout. Ik denk dat die richting, dat die positie kiezen azen. Ja, want we hebben oorloren zield haast. Zit ik net zo volle verschil in de Lemster of in de Staverse vlaggen? Wel, ik wist ook de verschil. Het is volgens mij allebei Ja, de... Lemstervlag had er ik niet in, hè? Oh, die had er niet in. En dat had de Staverse vlaggen net. Nou, zullen we straks even op het helmhoutje en achterop. Bij de lemmer. Bij de lemmer, want Ja. daar zit de vlaag erop. Oh, en even iets opzetterke. Fokbak. Draait hij er makkelijker omheen. Hè? Ja, hier hebben we de Lemstervlagen. Ja. Zo, dus dat begint maar wiet. Wiet. Nou, En Starem is alleen nog reed en wiet. En geel. wiet, hè. Ja. Maar lemmer er ik omheen. Hè? En dan komt Heerenveen. Heerenveen. En die gotjes zijn nog net heel groot. En daarachter hebben we Akeren nog Akkerman. steeds. Die had een orenslag maken. Ja. Dat is net lietse worden, maar ik net groter. Mooi de skippen erachter. Maar ja, de Langwaard zielt er. Ik heel stoer mooi in deze. Die zak het echt net al. Hè. Die houdt mooi vloot. Hield ik voor de huizemers. Het orenwitte scootje hier weer rugzorgen. Die zilt de tonnen net heli. Die maakt nog een slagje. Akeren. En daarachterom Langwaard. Nou, goed te zien dat het echt wel een hudder waait als van een beetje eerst. Vooral nieuwsgierig hoe de huizemers hier op die tonnen komen. Want Oost kan Sandermeter weer een paar plakjes pakken als hij het helpt. Want de hele mannen is wat verder trossiel. Komt er wat rommer op om. Daar draait in, ik weet net is dat de hele mannen. En die gaat helemaal achter Huizemoorn. Er helemaal Ja, achterdel. helemaal Ja, achterdel. dat is het vast opgezet. Ja, Maar ja, ze matten wel. ja. Want Geen risico. vooral als kijken dat je dat even niet hier besluiten. En als er nou, ja, dat Huizem kennen we ik net aan en die besluit gelijk door de wind te gaan, tactisch heel goed.
die had de romte, want de hele mannen gong heel beroerd achter hun deel. Moest echt heel veel vallen. En daardoor is er een heel groot gat ontstaan. En kan zij dat slagje makkelijk maatje. Want als straks helemaal oerbakboot omkomt, dan ben zij al lang weer op die ik trot de win. Nu ben we dik oordeloeren ontzielen. Niet nieuwsgierig hoe lang zie je terug in het nou zeggen we het. Huizem had helemaal Huizem, nergens les van. nee. Die kan gewoon op die draaien. Had ik alweer recht te horen. Krijgt op die druk. Je meet het wel, dat ken ze nou ik. Ze ken ik wat opsturen. Hè, ze werden een plakje won hè, op Ja. hele mannen. En dan zien we snits ik al in beeld verschijnen. Snits dat ik even een laatste lijn heb. Maar nou toch weer wat ontsluiting van het. En Jenna, wat is die jouw? Ik wil even bij. Maar ja, die hebben we nog wat uit te eten mooi hoor. Ja, als ze dat terugzetten. Hè. En nou wat ze. Ken de jouwer hier in het gat. Tussen de Zuidwesthoek en Jenna wat. Ja, ze doen het. Ken het, is alles maar. Nou, misschien. Nee, dit is volledig reglementair. Ze binnen op die trotterwien. Lees op die het vol. God is er. Ik kan wel mooi even met elkaar praten. Dat gebeurt. Ik een soort uit de protesten binnen. De Jouwer, Jennewold en Snits. Nou, dan hebben ze haast alle keer weer om die bopperste tonnen heen. En dan laten we even zien hoe het van de middag ging. Want we zien nu oren en we zijn begonnen zelfs maar een start die in één keer goed weer. Grauw die vanuit de midden startte en als eerste om die bopperste tonnen ging. Akram erachteraan en die twee die lijnen er zo uit dat wij dachten van nou dit koer willen ze in één kruisrek al de noemen ze 1 en 2 beslikken wezen. Maar nee, niet weer minder weer, want in het volgende kruisrek die blikken dat er een aantal scootjes weer die toch aansluiting vonden en dat weer het Jereveen en Lemmer. En zo krijgen we nou dat Grauw eerste luidt, Lemmer nou op een tweede plak. Het Jereveen is derde en Akram is vierde. En dat de commissie, ik besluit net van, wij gooien er een blauwe tonne in. Dat is een vervangende tonne. De tonne met de gele pet, de heegste tonne, die is verloren in deze blauwe tonne. De route is een beetje verlijn, omdat de wien oors draait is. Die is wat rommer worden, wat meer naar het noordwesten toe. En dus moest die route er oors inlijn worden. Ja, en dan heb je dus een blauwe tonne nodig. En dat is ik gewoon verteld aan alle skippers, aan alle scootjes, zodat ze alle keer de goede route pakken. Nou, en dan heb ik nog een bakboord-stuurboord situatie gehad tussen de Jouwer en Jennewoud. Waarbij het Jennewoud, zelfs ik zei het, wij binnen hier fout. Die hebben een groene vlag in het wand en de Jouwer heeft een rode vlag, een protestvlag, in Jennewoud dus. Dat is er rond nota wat. We zitten weer in het kruisrek. Tenminste, de eersten die zitten alweer in het kruisrek. Dat gaat dan om Grauw en Lemmer en het Jereveen. En dan zorgen we dat bij de Jouwer de rode vlagen eruit lutsen is. Ja. Dat betekent dat ze het net rooszet, het protest. Ze accepteren dat Jennewoud 3 punten, wedstrijdpunten erbij krijgt. En dus dat is voor de jury wel mooi, want zoveel protesten binnen ik nog net west dit hier. Nee, We heel hebben alles. dom. We hebben het jet van de morgen dat het protest van het hege beroep van Langwartje en twee oorskoetjes, ik meen Snits en wat zijn beide aanwezig is, maar dat is ontnota binnen dat ik de enigste. En dan krijg ik toch van onze spion op de kant, want wij hadden een heel soort
dat Grauw nog in je cruiserak dwammat. Daar zit hij nou in. En dan in het Vaderwiense rak finishen bij het publiek. Dus een Vaderwiense finish. Voor het publiek finishen. Nou, dat wordt wel vaker dingen hier op staren. En dat is ik mooi zelfs, want er zit zo'n soort publiek. Het is ook mooi dat het publiek dat schenkt. En dan kunnen ze daarna nog even mooi voor het publiek delvaren. Waar van de morgen ik vregen En het van. applaus in ontvangst nemen. Ja. Dan even, daar komen de skippers die zitten vaak dan al in een oren. Sfeer natuurlijk, die wil ik aan de wal, die wil evalueren, die ben ik al kapot. Maar ja, ze hebben ik wel in de gaten. Zonder publiek net zo'n mooi evenement. En ja, en aan de andere kant is het wel weer heel fijn om even het applaus in ontvangst te nemen. En dat ken je er. Zeker. Hier de Grauwsters, de koprinners in de wedstrijd van het begin aan op kop. En dat plak je net als die. 8-voudig kampioen. Vlieden hier voor het eerst in hele lange tijd. Dus een keer naast het podium, net bij de eerste treien. En nou, de Grete giet dat. Spot er weer al. Er zit nog geen sleet op Douwevisser van het Grauwsterskoetsje en zijn bemanning vanzelfs. Want ja, je kent Ian misschien even een dipke haar. Maar de rest die loopt er me weer bij. En ja. Hier hebben we hem aan het helmhout. Schitterend gezicht. En ja, hij moet hem ik hier zwaar aan te maken. Rent er een heel lang uit. Ja, vorig jaar vierde hè, in het klassement. Ja. En als dan de verhalen achterouw je is, dan denk je, nou dat is nog heel knap. Want Douwevisser weer lang net zon op dat stuit. Hij hier problemen met het. En is ik opereerd. Een open het operatie het er gewoon. En nou ja, daarna daar moest er van revalideren zelfs. Dat ging verbazingwekkend snel. Zodat er nou gewoon toch weer onder het helmhout zitten kan. En ik heel fit eruit zit. Dat mag ik wel even zijn worden. Ja, wat kilo's minder. Wat Nou, kilo's minder. En dat, Ja. dat is mooi dat je, ja, scootjeszillen is mooi, maar zoen is nog wichtiger. En als je dan zoener scootjeszillen kennen, is het nog mooier bij elkaar. En ja, stress vermijden. En nou, dat doet er nou ik wel, want het is zo'n groot gat. Het wordt net echt volle liedser. Maar je moet toch echt taai aan dat het Lemsterscootje verschrikkelijk hut erin. Maar de Grauzers kreeg wat toeker uit de start. Bij Lemmer moest dan toch nog wel een paar scootjes voorbij. Daar had ik die. Maar dan is... Gong als vijfde om de eerste boppers te tonnen. Ik vind het echt En, heel mooi om te zien hoe het Lemsterscootje rint. Nou ja, een grauw rint altijd hut. Hè, alle jaren weer. En maar in alle omstandigheden, Nick. Hè? Alle wetters, Ja. alle wien. Dan wil ik blind wat draaien. Hè? Ze komen nou weer wat oors op die tonnen. Want net als mij kent lang waar. Als ik het zo sjurk, ja, misschien, oh nee, nou moet ze daarachter, die zit erachter. Dat al volle vier vallen weer. Maar ik ken nog wel wat wisselingen achterin zitten. Ja. Ja, want grauw rint er een uit, maar daarachter zit het best nog wel dicht bij elkaar. Dus ik ken nog wel tien en toren in verloren. Hier de Lemsters. Nou, Hidde Jan Haven die daar achterop staat en om hem heen sjocht. Wij lezen de vlagen, wij lezen de poesters, oeren maar. Hoe groot is het gat tussen Heerenveen en Lemmer? Dat liep het wel wat lietser worden. Vrij dicht bij elkaar. Ja. Lemmer leidt door stoelboord. Heerenveen op bakboord. En dan wel Verdel. Ik ken er wel Verdel, maar liep het er wel wat. Ja, Ja, hier zien we dat heel goed. maar ja, Heerenveen rint ik aardig. Alleen ja, die is een beetje afhankelijk van de fouten van de koprinners. En die Willen meisjes, ze nog onspraak maken op het kampioenschap? nog nooit aan maatje de kapper in is net een soort fout.
Jereveen, Jere. Dan heb ik... We zeiden al dat we spionnen hebben. Dan heb ik nog meerdere spionnen. En ik krijg toch een lietscorrectie. Het is geen vaderwiekse. Oh. Maar Een wel lietsklapke op. een lietskrapje omheen. Net helemaal bij de bovenste tonnen. Grauw voor de win. Ja, en Lemmer is om die tonnen heen en Jereveen zeggen we correct om die tonnen heen gaan. Dus die eerste traaien, of Jereveen, maar ja, ik ben er haast omheen. Gaan er nou omheen. Die eerste traaien, dat is nog hetzelfde bleun. Grauw, Lemmer, Jereveen. En dan daarachter. Dat is ik een dit zit ook bonkatje. Nog heel tijd Pieter Meter van Akkerum. Ja, dat verschil is wel wat groter worden, lijkt het mij. Dat is wel, daar zit wel een aardig kat tussen. Ja. En Langwaar, die had ik aardig staan. Daar zal die finishvlaggen erin komen als grauw om die onderste tonnen is. We surveilleren Het, de kotter lezen, de 7 wolden. Daar zal de finish aan zijn wijzen. En dat is toch nog wel een aardig kruisrakje. Ja. En dat is ik mooi, want het kruisrakje laat ik wat meer in de wien. Dus dus voor de eerste treien, nou ik denk eerste 4 of 5 net zo volle probleem wezen. Maar degene die heel deun bij elkaar zitten, kan daar in het laatste slagje nog wel aardig profiteren. Zorg ik echt dat de wien echt nog heel tijd wel een beetje meer onhelpt. Zit nou ik voor de wien volle meer gong in. en dan let ze mooi lang terugzillen. Ja, ondertussen al die voor fjouwen, maar ja. Maar eerlijk gezegd, ik weer van de morgen een beetje benauwd maar een IFKS-man als wedstrijdleider. Want bij de IFKS zitten ze altijd wat minder lang. Ik denk, zullen we dan weer een kwarte wedstrijd krijgen? Maar nee, het is gewoon een mooie lange wedstrijd. En hier zien we die finishvlagen die de correct inhist is. De finish erin, dus ze matten nog om de onderste tonnen heen en dan nog een kruisrekje naar de finish staan. En die looit er bij de kotter, als je een lijn loeken achter grauw, daar looit die. Dus die looit wat heger op. Dat binnen een paar kwarte klapjes. Nou je dan wat dicht op moet zitten. Jereveen die kiest duidelijk een orenkoers. Oh, Die kruist hem wat bakboet over. dus zie ik het nog Die wat. Ja. wil die de oren pinnen. Ja, ik omdat die vingers er oor zien looit nou. Of die tonnen looit in principe heger op. Hier, En hier is die finish. ja. Hier tussen Zo'n lange lijn hoe ik net, want Nee. het hele veld is lukt mekaar. Het is maar een kwart lintje. Grauw gaat in het laatste kruisrakje in onderwijs naar de finish. Tussen is ik Jereveen, die beziekert het wat verder wie al te kruisen. Zeker weer giepen. Dat grauwe onderwijs is nou. Die finish ben je nog Ja. de laatste die om de bovenste tonnen heen matten. Nou, de laatste. Er moet er best nog wel een soort om die bovenste tonnen heen. Het veld is aardig uit de kostlijn. Grauw doet hele goede zaken voor het klassement. Ja, absoluut. Absoluut. Shirt een peer potentiële kandidaten afvallen. Want dat krijg je nou deze dagen. Dan zit er nog een groep van 4, 6 zit bij elkaar. We gewoon ze nog een sprong uit maatje kennen niet worden. Maar dan zal ik
elke dag in je aanvallen die net meer kans maken op het kampioenschap. Dat is onder oren Jappie Visser. Die had nu het een minder dag. En Jenne Waard ik. En Jenne Waard ik. Ja, want Ja. Jenne Waard zielt Ja. achterin. Het krijgt er 3 punten bij. Stoem tweede, hè? Hij stiert natuurlijk op een tweede plak. Nou, dan krijgen ze ontnota, de minste wedstrijd komt erbij. Maar dat bent toch maar wel 9 punten. En dan, als dan 14 als minste resultaat heeft, dan heeft ik niks meer. Heeft ik totaal geen compensatie meer. Hè? Als het dan eens een keer misgaat, ja, dan krijg je er dadelijk een hele bak punten bij. Hier de Grausters. Op bij naar de finish. En die komt al goed in zicht. Voor hun zal het een hele makkelijke passage wezen van deze finishlijn. Maar het is een kwartlijntje, dus scootjes erachter zal straks meer moeite hebben. Grauw nog een keer door de wien. Door ik nog even recht op bij de kop door de lijn heen. Ja, hij houdt het scootje al. Deze viel lekker, hè? Ja, dat is een hele belangrijke. Dat is een hele belangrijke. Ja. Hoppa. De oude Visser liep het skip krijgt als een hinder even een complimentje te Jan. Jongen, daar haast het weer goed in. Luisteren naar de baas. Goed teamwork. En een prachtige overwinning voor de Grausters. Ja, en met Jenne Waard gaat het echt net goed. Want Boetenbeeld, maar in de achterlijn is Jenne Waard nou echt op het laatste pak bedarren. Zien we die hele vloot. En je ziet weer Jenne Waard, die gaat nou om die spreader heen. Ja, Ja. er is ik weer wat gebeurd. Ja, er is... dat En- ging net helemaal en, goed. Nee. En de hele mannen, wat is daar mooi bad? Want die lijn krijgt ik op een prachtig plakje in de middenmoot. Nou, die en Jenne Waard die lijn heel dicht bij elkaar, Ja. bij die tonnen. En dat is dus net goed gaan tussen die twee. Ljouwert is naar voren tuig, voor alle fans van het Ljouwerterscootje. Ljouwert het een paar plakjes won, leidt nu op het 10e plak. En daarachter leidt Snits en dan komt de hele mannen. En dan komt Drachten en dan Jenne Waard op het 14e plak. Maar ze moet nog finishen. Hier is de finish van de Leinsters. Prachtig. Al een overwinning te pakken. Een tweede plak erbij. En natuurlijk nog, ja, het is net debuterend, maar in zijn tweede hier als skipper zet je gelijk al een hele goede reeksdeel. Ja. Dat is gewoon heel knap. Ik denk, ja, ik weet het al eens wel zeker, dat hij nou het tweede plak in het klassement pakt. Zeker. Hij is koud op. Douwe Visser, die wint het Joet op de Iselmar bij Starem. En Arjen de Boer, die is bij hem. Douwe Visser Lokweeske. Ja, dank u wel. Dank u wel. Schitterend waar, schitterende wedstrijd. We hebben van windkracht 2 tot windkracht 4 hand. Hier is ik een beetje voorspeld, maar het wordt nog ietsje rustiger in de stad. Dus dat we echt pielen. Geweldig pielen, maar ja, dat slag is goed. Ja, en voor de rest wie het eigenlijk een makkelijke wedstrijd. Ja. Ja, wat wie de crux, dat maar het bouwmeester zit bij u zo'n boord en die zei bij de start. Positionering is niet zo belangrijk. Je moet ermee snel niet doorheen. Gang. Je moet hem op tijd op gang hebben, vol gas. Dan heb je een beetje macht. En wij kunnen hem goed op gang krijgen. Misschien nog wel ietsje te let.
Maar dat is best afhankelijk van die skippen onder die. Maar dat slagen goed en toen konden we mooi pielen, maar het weer verrot weinig wind en wel deining. Dus dat was eigenlijk een heel mooi stukje ziel. Ja. En van de rest die je hem eigenlijk net zo vol te ducht neemt, want je hem hier die mooie vastsprong, ze kwamen echt net echt dichterbij. Nee, toen we een keer gehad hier en toen ging dat goed. We moesten niet een keer tussen Akkerum draaien, want die zit er ook goed bij. Hebben we gelukkig gehad, maar ik krijg je ken letter. En toen weer het verdedigen en zien wat die oren toch. En nou ja, mooi voor, dus wat wil je nog meer? Nou, helemaal niks. Dit is de tweede die-oefening van Jim. Nou, dit is een behoorlijke klap die je nu deelt. Lemmer stiet er hartstikke mooi bij. Het hartstikke goed zielt, want die hier een slechte start volgens mij. Jenne Woord zit er even net bij. Jenne Woord die zit heel slecht. Ja, dat is jammer voor hun. Maar Lemmer heeft heel goed zielt, Heerenveen heeft goed zielt. Akkerum heeft toch wel goed zielt. Maar ja, wij hebben het beste zielt. Zo is dat. Ik had trouwens nog een leuk historisch feitje. Want in het vleugelklassement zit er nou op het vierde plak. Die hier al telt. Dat wist heel stiekem wel een beetje vooruit hier. Maar ik wist dat volgens mij toen we gelijk, dus hier een keer dan hier. Ja. Nou, gefeliciteerd. Ja. De vierde net zo vol, maar dat is wel leuk. Ja. Nou, toch, nee, maar natuurlijk is het net zo vol. Het is er meer voor de ere. Het gaat natuurlijk maar om één ding. Als eerste wijze op snits. Ja, maar deze ploeg, en dat was geweldig. Ja, staat ze dan pielen en doggen, dat zijn cadeautjes. Zeker weten. Nou, nogmaals, logwezen. Ja, en dat vleugelklassement het Arjen het oor het wil dat we je zeggen dat de Swan Langwaar als vijfde oer de finish gaat. Want Heerenveen en Akkerum die binnen daarvoor al. Dan denk ik even zien hoe... Nou, vind ik nog een beetje lauwtjes. Ik denk van, nou, dit is voor hun toch best wel een hele goede uitslag. Ja, en ik zoek even uitlezen wat dat vleugelklassement is. Ja. Dat is het klassement dat opmaken wordt van alle eerste, tweede en derde plakken die behelst op een wedstrijd in een SKS-kampioenschap. En als dan eerste wust krijgt 3 punten, als tweede wust krijgt 2 punten en als derde wust krijgt 1 punt. En daar wordt dus een klassement van opmaken. En 4 boppen staat Ulbezwaargaven zelfs. En dat is de oude Ulbezwaar. Oude Ulbezwaargaven. In dat klassement staat 4 boppen. De verwachting is dat hij net meer inhellen wordt. Je weet het soms net. Je weet net hoe lang het douwvissen van Grauw nog terug is. Maar wie dat ik net omdat ze doen meer wedstrijden zielen. Want nou, dan maar we eens even nooit vragen. Maar zeg ik even, de echte debutant komt hier over de lijn heen. En die wordt 6e toch, Geertje? Hussem wordt 6e, dus die krijgen er 6 punten bij. Nou, dat, Met even de administratie bijwerkje. En dan is er rechts helemaal in beeld is de hele mannen. En wat heel mooi bad is, ben je van de achterhand helemaal naar de middenscoot. En toen weer helemaal niet achter. Ja, En ik, nou ja. hier de camera onboord bij Waldsheim die het op de finish aangeeft. Dus als het Scott kunnen we heel mooi jaren, want ja, we hebben die camera daar onboord. En binderhast. Hier. Ja. Hansje Nou ja, even ik vind omheen. het op zich als een goede degelijke wedstrijd zielt. Ja, maar ja, ze staan natuurlijk vrij heeg in het klassement op de 6e plek. En dan Sanderburg. Ze rennen wel in op Snits en op Jenne Woord. Want die moet er nog heel tijd binnenkomen. Ja. De rest van de finish. Als ze nog lezen, is dat ze crackline, dan moet nou de Zuidwesthoeken komen. Ja, Het dat ligt het wel samen met de witte kapke van de Zuidwesthoeken. En daar lijkt een groen scootje achter, dat is Ljouwt. Dan toch Ljouwt, die het lijkt boven misschien, want die scoot er nog een plakje op. Misschien aan de kant. Ja, sorry. Misschien. Dankjewel. Even zien. Ja, Zuidwesthoeken draait en die kan dan voor Ljouwt oer de finish. Heel mooi. Ja,
Daar is de schot voor de Zuidwesthoeken. Mooi om te zien. Er staat in de wedstrijdleider staat voor op het skip, maar de hand omheen, met de vinger omheen. En die houdt precies gewoon wanneer het skip maar het vaste deel. Ja, dan gaat de hand omheen en dan Ljouwert als nieuwende. weet de skutter precies wanneer hij het schot lossen maakt. En dan het Ljouwert in de laatste 2 rekken. Hebben ze toch maar mooi 4 scootjes zien hellen. Nou, dat geeft de burger moed, zo'n je zeggen. Laatste in het klassement, maar Joet als 5e oer de finish. Wie Andries Brouwer van Langwaar. En Arjen is nou bij hem. Andries, ja, eindelijk in de laken weer hier op het achterdek. Ja, we lachen inderdaad weer. Nee, dit is prachtig. Dit hadden we ook wel even nodig hoor. Ja, hè? Want ja, ik bedoel, dit is de 6e wedstrijd. Als je dan 3 keer als fitje eindigen, dan heb je een hege beroep. Dat verlies je dan ook nog eens een keer. Het zit even net al je mooi. Nee, we zijn een diesel hè. We komen nou pas. Dat gaan we wel proberen natuurlijk. Nou, we zijn beren trots. Mooi resultaatje vandaag. Nou, zeker, dat wil ik zeggen. 5e plak. Vertel eventjes, waar ziet het erin? Waar ziet de crux? Nou ja, ik heb wat meer naar Martijn geluisterd. En die zei draaien, daar komt hij mooi weg en dat soort dingen. En, we hebben goed overleg gehad en ik moet wat meer naar Martijn luisteren. Want is dat de eerste 2 wedstrijden? Zeker wel. Nee. We hebben wat gewicht erin gegooid en ja, loopt nou. Maar is dat het wol van op het guttere wetter? Dan toch gewoon beter als bij de Veenhoop, Jennewoord? Weet ik niet. Het is ook wat geluk hebben natuurlijk. Maar we zitten er gewoon lekker bij. Nou, dat is mooi. En hij loopt vandaag weer. En dat is, daar kunnen we trots op wezen. Is het dan gelijk in de gaten van hij rint lekker, hij gaat you goed? Ja, met de pinkje sturen en dat soort dingen. En ja, dan is het goed, hè? Is dat echt die bij het pinkje? Ja, zeker weten. Ja. Ik ben niet moe. Nou, 5e plak, lokwezen jongens. Hoi. Andries Brouwer. Ja. Nou kan er grappen maken en luisteren, want hij heeft... Er komt een geek over het startskip, of het finishskip heen. Hè? Ja. Dat zijn de dragsters, die weer neven net aan het opletten. Nou, hebben we toch nog een onvaring, jongen. Dragen en Jenne Waters, Ja, die als tredjende, want Ja. de nou ja, hele mannen, die mat dus nog. die mat nog. Nou ja, en dan even die griene vlagen. Ja, uiteindelijk levert hem dat maar een extra punt op. Want we hebben het er goed doorheen. Dus ze kan maximaal 14 punten krijgen. Griene vlaggen is 3 punten. Dus, maar daar zal de stemming wat minder wijs bij Jenna. Nou ja, als het goed is. absoluut. Ik denk Want dat... ze ziet er best nog wel goed bij in het begin. Ja, en nou ja, er binnen verschillende minne zaken bad. Eerst al die situatie met de Jouwer, werd ze die griene vlaggen verlutsen. En toen, nou ja, later in een van de laatste rekken, misschien wel het laatste rek, toen ging het helemaal mis bij de bopperste tonnen. En moesten ze uitwieken en, nou ja, opnieuw die tonnen omvaren en toen bedaarden ze helemaal achterom. Maar nu is de hele mannen laatste. En die komt nou als 14e. Scoot hij dadelijk oer die finishlinie heen. Draaien. Nog een hele lange Daar reis. weer Maar daar als laatste binnen de hele mannen. En ja, dat weer de dag van Joert op Staren. Ja, dan hebben we een uitslag. Waarbij er geen protesten binnen. Dus het is ik al de uitslag. Ja, het is altijd onder voorbehoud, want het is gewoon hoe wij het zien hebben. De officiële uitslag die volgt vanzelfs, maar wat wij zien hebben is eerste Joert Grauw, tweede Lemmer, tweede Jerveen, fjouwer Akrum, 5 Langwaar, 6 Huzum, echt heel mooi, zo'n wat zijn. En dan 8 naar de andere kant Zuidwesthoeken, Jochen Ljouwert, 10 de Jouwer, 11 Snits, 12 Drachten,
Tredje dus Jennewaard. Mooi die groene vlaggen krijgen ze de 3 punten bij. Maar de mooi nooit meer. Dus 14 punten jongeren. Dus 14 punten. En 14e de hele mannen. Lorewijk Meter. Dat is de uitslag Jood op Iselmar. En dan krijgen we een klassement. Grauw is uitroem, dat ken net oors als je winnen. En je steen al op aan. 12,8. 2 is nou de Lemmer. 16,9. Op een derde plak, ik nog goed erbij. Akrum, maar 9,9. En Fjouwer, Jennewaard, die had er 9 punten bij kregen. Dat wie haar minste wedstrijd ooit 21,9. Dan op een vierde plak is Bleun, het Jereveen, maar 24 punten. Verschil, maar de nummer Fjouwer is wel iets weten. 6 wat zijn 28. Zo'n Snits, maar 33,9 punten. En dat binnen de eerste zoon. En dan gaan we naar de volgende zoon. 8, de Jouwer, Rinus de Jong, 34 punten. Njochen Huzem, 38 punten. Ik 38 punten voor de hele mannen. En dan Olaf de Ljouwert, 43 punten. 12 de Zuidwesthoeken, 44 punten. Tretjen Langbaar. Het laatste plak, Oerjon, on de nummer 14, Drachten, 56 punten. Ja, en dan hebben we alle statistieken en alle cijfers hebben we weer melden. En kunnen we ons opmaatje voor de prijsuitreiking hier in Starem. En we kennen ons opmaatje voor opnieuw een vrije dag. Wij nemen hier afskiën met de uitsturing. Begint feest maar even niet, of net Elke? Ja, wij hebben al vrij. Wij kunnen ik uitsliepen. Ja, precies. Wij hebben gewoon vrij. Prijsuitreiking om jou van Johan in de Kaap. Voor iedereen die dat leuk vindt. Een beetje later als zoals, maar dat komt ik omdat er morgen een vrije dag is. Joen op televisie is er nog een keervetting van de wedstrijd van Jo te zien. Even zelfs is er Joen op YouTube en Spotify. Ik werd de podcast Oh wat een klapper te zien en te jaren. Joet, mijn Olympisch kampioen en beste zilster van de wereld, Marit Bouwmeester. Morgen dus een vrije dag en dan varen ze alle naar de Heegmar, want er is manje de zonde-wedstrijd. Bij wat zijn dus. Bij de verzels ik weer. Wens ik jou een heel mooi weekend daar en graag ontmoet je.